Dus we zitten denk ik op de langzaamste verbouwing ooit, maar goed. Het is maandag en zoals elke keer ging het weer niet als van harte vandaag. We moeten haasten, we moeten naar school. Ik ben mijn jas aan het aandoen en deze jas krijg ik nooit dicht met één hand. Dus ik ga hem dicht doen en dan snel op de fiets en de schoolboodschappen doen. Oh, echt te vroeg dit. Nou, we hebben het weer overleefd. Weer zware boodschappen op de fiets en wind tegen. Echt super dan. Maar ik heb alles gescoord wat ik moet hebben. En dit werkt niet. De tas zakt in. Ik ga nu alles opruimen. En ik wil echt vandaag zoveel mogelijk af hebben. Ik heb het zien. Ik weet niet of jullie me horen. En gewoon een avondje niks moeten. Nou, of dat gaat lukken. Dat is dan weer verhaal nummer 2. We gaan het proberen. Mega veel kunnen doen in deze tijd. Nu even snel lunch maken voor Sarah. Ik ga naar de overblijf. En daarna even kijken of het nog lukt om wat te doen aan de slaapkamer. Want die moet ook echt af. En Marco is zo ver weg dat het een beetje stil staat weer. Ja, ik heb stekkerdoosjes erop gedraaid. Maar dat was het. Dus dat schiet niet echt op. En waar we... Op, nou, het was het anderhalve week hadden gerekend. Zitten volgens mij nu al bijna anderhalf maand. Dus we zitten denk ik op de langzaamste verbouwing ooit. Maar goed. Ik ga daar ook even kijken wat ik ga doen. Nu eerst even lekker buiten met de kinderen. En dan eten. En dan verder. Zo, en ik maak altijd brood liefst zo laat mogelijk. Want dan heeft ze gewoon een verse lunch. Heel veel kinderen krijgen het mee als ze overblijven. Maar ik vind dit gewoon... fijner om te geven. Gewoon lekker een verse boterham. Ik heb de overblijf weer overleefd. Nee, het was verder heel leuk hoor. En ik ga even kijken of het lukt mijn kast in elkaar te zetten. Volgens mij heb ik alleen een platte en een kruis schroeven daarin nodig. Maar het is een IKEA kast, dus je weet het nooit. En dat is ook letterlijk het enige gereedschap wat ik heb. Dus ik zal even moeten gaan ontdekken of het gaat lukken. Ik had de dozen, want het is een pakket van 3 dozen. Ik had al best wel een stukje uit elkaar gehaald. Opengemaakt. Elke keer als ik langs liep, want ik denk, nou, dan kan ik dat papier elke keer vast, of dat karton vast meenemen en vast in de papierbak gooien. Dus eerst even de dozen uit elkaar halen, openmaken. En kijken of ik een beginnetje in ieder geval kan maken.
Nou, heel leuk. Ik heb het beginnetje klaargelegd en ik loop gewoon echt bij stap 1 alvast. Want ik dacht dat hier nog een andere schroevendraaier lag. Nee, laat ik zo zeggen, er lag hier nog een andere schroevendraaier. Die is weg, dus ik heb alleen deze mini. Maar die is te klein. Ik krijg geen grip op de schroeven. En wat ik hier ook verder kijk, er ligt geen schroevendraaier meer. Dus die heeft Marco meegenomen. Ja, en die is aan het werk. Dus ik loop vast en ik kan niet verder. Echt. En nu is het alleen maar één grote zooi. Dus ik ga maar even nog wat karton wegruimen. En ja, ik kan gewoon niks. En ik baal, want ik wilde dit echt af hebben deze middag. En die lamp hangt ook nog steeds te laag. Dus blijf ik ook elke keer inhangen. Echt. Gaat top hier dat klussen. Echt. Het leven heeft vandaag volgens mij echt een hekel aan mij. Het lukte natuurlijk niet met de kast. En ik had de juiste spullen niet meer. En ik ben vanaf vanochtend aan het proberen een was te draaien. En dat lukt elke keer niet. Daarnet gaf hij tot 3 keer toe aan dat de deur niet goed dicht zat. Terwijl die wel goed dicht zit. Want anders draai je ook eerst niet. En toen was hij gestopt. Toen wilde ik hem ophangen. Toen was hij niet goed gecentrifugeerd. Toen had ik hem weer op centrifugeren gezet. Nou, toen kwam ik terug, was hij nog steeds niet gecentrifugeerd. Dus ik heb nu de helft eruit gehaald. En de andere helft erin gelaten. En dat staat nu te centrifugeren. Dus ik hoop dat dat zo goed is. Maar dat waren allemaal lakens van Sarah de Bed. En als die vanochtend gelijk gewassen waren, dan waren die gewoon droog. En ik heb ook, zeg maar, die onderhoes voor op haar bed. Zeg maar, die vochtbestendige. Die zit erbij en ja, die ga ik dus never nooit meer op tijd nu droog krijgen. Want het is nu 3:15. Nou ja, ze gaat over 4 uurtjes zeg maar naar bed. Nou, dan is die gewoon niet droog. Dus nou, dan moet ze vanavond maar in het grote bed erbij slapen. Want ik weet het anders ook niet. Of moet logeerbed even. Dat kan ook. Ja, misschien dat ik dat doe. Maar goed, ik ga er nu al uit school ophalen. Maar ja, uiteindelijk, mijn kast is niet af, het bedgoed is niet gewassen. Ik wil nog een was draaien, die is er nog niet eens in geweest. Echt een topdag vandaag, echt. Ik heb Sarah opgehaald uit school en ik heb het glas meegenomen, want het zouden we nog in de glas... Mama, mag ik het vertellen? Ja, je bent een beetje gevallen. Ik ben gevallen en ik heb een hele bloedvloed. Maar we gaan dus nu naar de glasbak, maar ik fiets net naar school. En dat glas ging zo heen en weer. Het maakte zoveel herrie dat ik denk, ja, dadelijk heb ik alleen nog maar glas scherven. En dat vind ik niet zo fijn om weg te brengen. Dus we lopen nu even naar de glasbak en dan fietsen we zo naar huis. Gelukkig niet heel ver. En ik film weer uit mijn meest charmante hoek. Maar dit is het enige waar ik de camera nu even kan neerzetten. Oh, en dit is echt lekker weer vandaag. Het is echt heel fijn. Koud. Het is heel koud. Ja. Het is 13 graden. Ja, 10. En dat in februari. Ja, dat is echt niet koud. Ja. Hartst. Nou, ben je helemaal blij? Heel veel herrie op de achtergrond. Wasmachine staat aan. Marco staat te douchen. Sarah heeft heel veel gesprekken. Die gilt erdoorheen. Maar goed, ik heb 2 schroevendraaiers. Dus ik ga nog een heel klein stukje even doen voordat Sarah naar bed gaat. Want daarna ga ik ze wakker houden dan. Maar goed, elk dingetje wat al gedaan is, is gedaan. Niet meer verder. Sarah die ligt nu op bed. Dus even kijken als ze zo slaapt of misschien nog heel even lukt. Maar ik ga nu eerst de vlog van gisteren. Die dus... die heb ik gisteren gefilmd. Maar voor jullie is dat ook gisteren. Als jullie dat kijken. Online is ze gekomen. En dan ga ik even kijken of Sarah al slaapt. Ik weet niet. Volgens mij heb ik gisteren best wel weinig gefilmd. Ik heb eigenlijk trouwens geen idee.
Ja, als ik weinig heb gefilmd, heb ik hem ook zo geëdit. Maar dat gaan we zien. En ik ga nu eerst mandarijntjes eten. Ik vind ze echt lekker dit jaar. Ze schillen voor gemeten, deze of pellen. Want die schil, die binnenkant blijft helemaal aan zitten. En ik haat het als er nog draadjes aan zitten. Ik vind dat zo vies. Ik heb net geprobeerd nog een klein stukje te klussen. Boven, in ieder geval, die kast in elkaar te zetten. Maar dat schoot niet op. Ze stond zeg. Dus ik heb nu een pan popcorn opgezet. En ik zet vast even thee. Want die popcorn, dat is zo klaar. Die thee is dadelijk dan heet. Dus dan kan ik dat daarna gelijk drinken. En ik wil gewoon echt op tijd naar mijn bed gaan. Ik heb geen zin dat ik het weer heel laat maak. Het gaat de laatste tijd echt goed met op tijd naar bed gaan. Of vind ik dat echt heel moeilijk. Maar ja, de maatschappij dwingt je nou eenmaal om een ochtendmens te zijn. Ook al ben ik dat niet. Dus ik ben aan het proberen daar gewoon iets meer aan toe te geven. In de hoop dat ik dan gewoon meer energie heb gedurende de dag. Want vooral de ochtenden, ja, ik vind het echt cream. Want ja, ik ben nooit zo op mijn best. Zakjes dit. In de ochtend. Ik krijg dan niks uit handen. Van de week had ik het er met Marco nog over. Dat ik zei, eigenlijk zou ik gewoon 's nachts door willen gaan. En dan totdat ik Sarah naar school breng. En dan gewoon daarna gaan slapen totdat ik de uitschool moet ophalen of zo. Maar dat werkt ook niet, want ze is ook soms gewoon veel eerder natuurlijk uit. Dus ja, dan zou ik helemaal niet aan mijn slaap toe komen. Maar goed, het idee was heel erg leuk in mijn hoofd. En ja, als ze elke dag gewoon tot 3 op school zou zitten, dan zou het voor mij wel echt het ideale plan zijn. Maar goed, dat gaan we niet doen. Ik ga gewoon proberen me aan te passen. Helemaal happy, want ik ga weer op tijd naar bed. Dus weer trots op mezelf. Ik wil je bedanken voor het kijken. Ben je niet geabonneerd, klik dan hieronder even op abonneren. En dan hoop ik je morgen weer te zien. Doei doei!